the city of Leeuwarden. Ik vind dat er nog wel wat gebeurt. Maar ik vind dat op papier hebben we het al heel wakker legacy. Hè? Maar wat is er nou in de werkelijkheid, in de praktijk? Hè? Wat gebeurt er nou werkelijk vanaf 2019 op de thema's die we nog maar culturele haardstijd en ons staan? Want de hashtag go legacy. Van wat bloot er dan nou? De politiek, denk ik, maakt het aan de vertaalslag, wat levert het dus op? En vaak, omdat we in Nederland wonen, gaat het daar vaak om geld. Bepaalde keuzes zullen inderdaad gemoeid moeten gaan met het trekken van de beurs. Alleen ik denk niet dat we op voorhand dan moeten gaan zeggen van wij zijn bereid om bedrag X daarvoor op tafel te gaan leggen. Daarvoor moet eerst duidelijk zijn welke keuzes gaan we maken. Ik denk wel dat we de term yield even relativeren moeten. Er wordt natuurlijk in 2018 een heel soort investeerd. Hè, de totaalbegrutting van het hele project. Dus is maar wat uitjong we terug de meesten in de blokhuis Sparta en terug de projecten zelf is zo'n 70 miljoen euro. Nou, iedereen snapt wel dat kan in 2020 natuurlijk net werken. Yield. Daar draait het voor een pad om bij die organisatie van St. Grut Barren als Leeuw uit Friesland 2018. Evenementen die moet betellen worden, de moet investeerd worden. En dat is nodig om ik maar 1 cent waarom te verzinnen. De missie van culturele haardstad is alleen nog meer dan yield. Het is een visie op de toekomst van onze provincie. Want hoe kunnen alle Friesen van San IMI profiteren? Ja, dat is in feite ook de reden geweest waarom wij als stad together met de provincie hier een lijn zijn hebben met voor die titel gaan. Net vanwege die titel of het eerst zelfs, maar voor de periode daarna. En we moeten natuurlijk voorkomen, maar zo omdat we na 2018 in een gat vallen. We hebben in alle jaren ondervonden dat van onderop heel goed werkt. Dus zoals in uw programma zitten heel veel dingen die van onderop ontstaan binnen. En meerskipsfonds, je hebt meerskipsfonds dat de provincie dat had, werkt daar heel goed in. Zoals ik dat een paar evenementen die er boven uitspringen, die heel je een proto omtinken, heel je mensen hinnen. Almatadema is daar een goed voorbeeld van. Maar dat zijn de piekmomenten in en eer. Erop komt nou dat de politiek een karmaatje maakt. Dat ze binnen om nou en nooit te denken en te investeren in de toekomst. Om die erfenis van 2018 vast te lezen. Maar in tijden waarin de korte termijn in de politiek wichtiger is dan de lange, is dat een dreigende vlucht aan het worden. Dus alle onderwerpen gaan nou over wat we in het komende 2-3 jaar in het coalitieakkoord inbrengen kunnen. En daar focussen we machinaal op. Wat we missen in Friesland eigenlijk, maar dat geldt ook landelijk, is ja, wij willen machinaal eigenlijk naar daar in 2030. En hoe voeden we die toekomstdiscussie eigenlijk permanent? De agenda die vastgesteld moet gaan worden, de agenda 2028, die zou wat mij betreft absoluut met de politiek ook gemaakt moeten worden. Alleen ik denk niet dat we op voorhand dan moeten gaan zeggen van wij zijn bereid om bedrag X daarvoor op tafel te gaan leggen. Daarvoor moet eerst duidelijk zijn welke keuzes gaan we maken. Ik denk dat als wij, laten we zeggen als het gaat om kunst en cultuur, dus begrutting mij een paar procent ophegen, dat imago van cultuurregio, van cultuurstad, jarenlang vasthouden is. En dan haast ik genoeg om te werken aan, wat ik correct zei, het sociaal domein, de situatie rondom ecologie, de awareness, de bewustwording. Dat hoeft geen miljoen te kosten. Want haast het volgend jaar haast het al onkaart. En daarna is mij volle minder yield, is het gevoel vasthouden. We hebben ons beleid altijd heel wat verkokeren. Dit is economie, dat is landbouw en dat is cultuur en dat is sociaal. En dat accordeert net met elkaar. Nou, en wat je dan zorgt met culturele haardstad is dat je dat erin brengt. Je brengt al die dingen together. Nou, en zo'n soort beweging, die mag de komende jaren volhouden. De intenties binder. Er is een soort in gang zet. Het wordt griffen heel mooi hier. Maar mooi het ego op die toekomst, die erfenis van Leeuw het culturele haardstad, dan moet er al wat in gang zet worden. Dat is een punt wanneer er al shitjes planten worden en dan gaan we. Snap je wat ik bedoel? We kunnen in 2018 hebben de kans om dit verhaal te vertellen. Voor heel Europa. En die kans met begrippen, dat vind ik super. Daar geniet ik van. Kijk bijvoorbeeld dat voorbeeld van het grootste gehaakte deken. Nou, dat brengt heel veel sociale cohesie teweeg. Nou, dat vind ik fantastisch. Dat is ook een legacy, dat is ook een erfenis. Maar dat net stop je nooit wat doen? Nee, exact. We moeten niet gaan terugvallen na 2018 op wat we nu al hebben. We moeten ook na 2018 de intentie willen hebben om culturele hoofdstad te willen blijven. Wat ik hoop is dat in 2024 uw kunst- en cultuurprogramma in de hele stad dusdanige massa en dusdanige omvang had,
dat iedereen in de kunde komen met kunst en cultuur. Maar als idee dat ze op een podium staan, dat ze zelfstandiger worden en misschien wel andere keuzes maken in het leven. En uiteindelijk is dat natuurlijk economie. Dames en heren, het gaat beginnen.